Het is begonnen. Onkruidwieden is er al gebeurd. Kom maar. Hey, neem ons mee. Kijk, ik heb nou een paar dingen van je gehoord. Hoe minder jij vertelt, des te beter. Nee, ik doe alles om je te helpen, dat weet je. Ik bedoel, maar het moet natuurlijk wel een beetje leuk zijn. Maar ik zie het even niet meer zitten allemaal. Je ziet er wel heel goed uit. Au.